jaar of 2 heeft onze voorzitter Dani zijn debuut gemaakt als charmezanger. Ja, dat heeft heel veel geduurd, zodat voor die tekst ontstaan, want daar doen het liedje gezongen Tequila. Nou hebben we hem een nieuw liedje geleerd, ook die en de andere geweest, maar ik kan het, ontvangt hem bij een warm, hartelijk applaus. Dames en heren, onze charmezanger van vanavond, Dani La Petite Viande. Ha, aha, aha. Yusuf redt op een trottinet. Aha. Ik ren net op een trottinet. Aha. Rashid redt op een trottinet. Aha. Ik ren net op een trottinet. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Karim redt op een trottinet. Aha. Ik ren net op een trottinet. Aha. Ali reed op een trottinet. Aha. Ik ren net op een trottinet. Da, da, da. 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 Verandering. Wat weer? Ik wil verandering. Ja. Ik zit het niet meer zitten. Ik zit het moe. Allee. Wat zit je dan aan een boek te lezen? Wat hè? Wie leest dan aan nog een boek? Onnageloofig iets. Zit ik gewoon op een gsm of op een tablet of gaat binnen een film te lezen? Zeg, hela. En wijn. Allee, wie drinkt dan aan nog wijn? Drink toch gewoon een carapels. Mogen alstublieft? En wat je aan? Een kotrakje, schoon met alle versken en Nillo Koolsen. Weet u nou nog Nillo Koolsen aan? Doe toch gewoon een broek en een blouse aan. Maar ik vind me goed, gelijk als ik ben. Wat heb ik van zijn leven dan ook gezien? En dan dat oor. Was van mijn oor. En dan weer nou nog grijs oor. Verf dat mauve. En tattoos. Weet je niet? Moet je toch geen tattoos? Nee, hè? Maar dat je veranderen. Oh. Ik wil schijn. En dan neem ik tattoos over mijn heel lijf. Er zijn genoeg tattoos in de stad. Tatoeëerders. Voilà, hè. Dat wil ik nou zeggen. Wat? Tje weet altijd alles beter. Weet je dat ons kinder beschoond zijn vroeg? Beschoond voor mij? Ja, ja. Denk je dat je dat plezant vindt, dat je die altijd trek gaat halen als de school uit is? Nee, hè? Die willen ook nog maar rond de stroot lopen met hun kameraadjes. Ik probeer gewoon een goeie maat te zijn. Och, dat verstaat je, nee, ja. Nee. Weet je dat ons kinderen uitgelachen werden? Echt? Ja, ja. Ze hadden een vriendinnetje door, hè? Ja. Dat lacht toen uit omdat zelfs maar
2 ma's hebben. Ja. Terwijl dat zei er 3. 3 ma's. Ja, en 2 pa's. Ja. De ma Marcella, die zat schoolkomen. En die snap bij Anneke. En haar pa, die hij niet vriendin plus 3 ma's. Aha. Hij zit al van zijn leven. En haar pa, Ja. die hij niet vriendin, maar Anneke en haar man was Jan. En die hadden ook allemaal samen kinderen. En al die ma's en pa's en plusma's en pluspa's bedienen, voeden al die kinderen op. En dat ging heel goed, hè, madame. Aha, 3 ma's en 2 pa's begint toen zo. Ja. En ik wil skijn. Ja. En als ik geskijn zijn, weet je wat ik dan moet doen? Nee. Dan ga ik op zoek naar een jonge zwarte kadei. Dus wijn is het Jever de Mans. En dan nog een zwarte. Ja, want ik wil gekleurde kinder. Dat verstaat je niet, hè? Nee. Oh nee, madame, die let niet naar de reclame. Dat zijn allemaal gemengelde kinders, gemengelde gezinnen. En die hebben allemaal gemengelde kinderen, lichte bruinen en wat donkerder en Aziatische en al. En wel en zo wel lichter ook. Van alle kleuren van de regenboog wil ik er. Ja. Ja. Ik kan wel niet aan doen dat ik een witte vrouw ben, hè. Blank. Je zegt een blanke vrouw. Oh, hoe krijg ik het van dat wokje doen? Ik vroeg me bij de way af wie dat uitgevonden heeft dat je wit moet zeggen in de plek van blank. Maar daar verstaat je ook niet, hè? Nee, ik doe het al. En dan heb ik het nog niet over dat kattengejank van de Saar en Beethoven en weet ik wat allemaal is. Bach, Mozart en Beethoven. Whatever. Whatever. Nou, hier is nog fantastiek kolen en Engels beginnen te klappen. Weet je wat van is, vrouwke? Trap het af. Get away. Yes! Doet het haar uit, zeg. Ja. Amai! En ons kijken. Oh, dat zijn hoeskijner, hè? Die heeft op de wereld gezet, hè? Oh, voilà, zo ging het. Oh, ja, ik moet op zoek naar een jongens wat ik kadei. Ja. Zeg, weet je wat? Zoek ik gewoon geen. Ik ben never de mans. Voilà, hè? Ik heb het toch gezegd, je wilt niet veranderen. Dan blijf je maar zitten, hè? Misschien is ze gelijk, zeg. Kan als een man proberen, hè. Zoveel verschil je dan is, hè. En de volgende nummer ook. Dekum. De volgende nummer is dan niet dat stukje. Hier, dat is toch net straks voor de brandweer. We hebben eigenlijk iets Het achter. ligt hier aanstaan. Strak gebrandweer. Even waar we weer. Oh ja, de volgende nummer is echt uit het leven gegrepen. En tot na thuis toen zou ik de sketches hebben geschreven hebben met de nodige fantasie, ga ik maar zeggen. Maar na is juist. Ga ik zo zeggen waar dat gekomen is. De kameraad van Bixen, de zoon, die is slecht beginnen te geven en die vertelde me dat verhaal. En dat verhaal heb ik gewoon opgeschreven. En dat moet je na mee maken. Dat is namelijk het derde middelbaar. Dus dat is een kijker van 15, 16 jaar. Ja. Die zou naar voren moeten komen. En een stoel meebrengen. Dat zou dan de klas moeten voorstellen. Zo, en dan kijkt de juffrouw. Maar ik wou, het klopt, behalve in een zaak. Ze spreken allemaal fatsoenlijk Nederlands. Goedemorgen allemaal. Welkom in het derde middelbaar. Ik ben uw klastitularis, juffrouw Maria. Maria van Zeut. Voor wij aan de les gaan beginnen, moet ik deze klas iets meedelen.
Als ik zo naar de klas kijk, dan zie ik geen losers. Ik zie geen stoemerikken, ik zie geen loemperikken. Misschien dat uw ouders denken dat jij te loem bent om te helpen donderen, maar ik denk niet zo. Als ik naar deze klas kijk, dan zie ik mensen met heel veel capaciteit. Ja, waar gaat het heen, Maries? Dan vraag ik aan de klas om juffrouw, mag ik alstublieft naar het kabinet? Ik denk het wel. Zullen we dat in deze klas dan in het vervolg zo afspreken, nietwaar? Riatje, mag ik u vragen van die prul weg te doen? Doe dat bij u thuis en niet hier in de klas, Ik ja? wil dat zelfs doen, maar gewoon eerst mijn lippen verven, juffrouw. Oké. Ik stel voor dat wij beginnen met wiskunde. Ik weet het, wiskunde is koud, is niet cool, is meedogenloos, maar het is belangrijk toch dat je uw tafels kent, nietwaar? Verwacht. Wel, voor wiskunde, voor de bruggen te bouwen, om met geld te kunnen omgaan. Waar gaat jij naartoe als ik vragen mag, Mark? Kunt je dat dan vragen, alstublieft? Mag ik eens gaan piezen, alstublieft? Ja. Bruggen worden gesmeed door verbinding, vertrouwen en collectieve energie. Ja, heel goed, André. Prima zo, fijn, dank u. Ja, tafels zijn gewoon heel belangrijk, want jullie zitten toch wel in het derde middelbaar, nietwaar? Ja, Luc? Ik wil een plak vragen. En waarom? Ja, ik zit niet geen even een mensje en zeker niet even dat terug. En waarom zou jij dan willen veranderen? Mijn pa wil dat. En uw mama dan? Nee, niks te zeggen. Kom, dan zet u maar op die achterste stoel, Daal. Kom en vlug wat. Nee, wat zit hier al? Nee, zet u maar op die andere stoel. Ga maar op die andere stoel en zijt rustig. Ik merk dat in deze klas toch wat onrust heerst. Misschien kunnen we wat ontspannen. Nee? Ja. Goed, legt uw handen maar in uw schoot. En wie durft mag zijn ogen toedoen. En dan ademen we langs de neus in en langs de mond uit. Langs de neus in en langs de mond uit. En langs de neus in en langs de mond uit. Zo. En deze klas voelt zich nu meer ontspannen. Nietwaar? Mark? Mark? Ja. Mark, hoeveel is 7 maal 8? 7 maal 8. 66. Nee, het is 56. En als ik dan voelde dat 66 is, dan hebben we niet 66. Dat kan zijn dat jij dat zo aanvoelt. Ik stel voor dat wij zelfs naar de schoolpsychologen gaan om over uw gevoelens te praten, nietwaar? Hè? Ja. Ja. Is dat dezelfde van Vleek hier met de dikke tetten? Riatje, ik zal u een vraag stellen. Hoeveel is... Waar gaat het naartoe, Maries? Gewoon in het doempje, juf. Nee, zet u neer. Ja, het is tijd, het is tijd. Riatje, hoeveel is 8 maal 4? Jij gaat dat weten. Ja, juffrouw, dat is 17. Ja, 33 stoem. Maar misschien voelt het voor Ria zo aan. Maar het juiste antwoord is 32. Is dat een taal? Hé, je piesje beleid is dat kwijt, niks te doen aan merken. Juffrouw. Maar de tovels, ik vind dat zo moeilijk, hè. En ik werd er zo nerveus van. Vooral als ik het dan niet kan. Maar ik begrijp uw gevoelens helemaal, Riatje. Hè? Gebruik nog maar eens die ontspanningsademhaling.
Ja, dat is goed. oefeningen. Niet waar? Zo. Is er iemand die de tafels kent hier in deze klas? Ja, Juffrouw. Andreetje? Wanneer gaan we bij onze tablet werken? Tablet, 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 tablet. Wel, ik stel voor dat wij een tekening gaan maken van dinosaurussen. Hè? We praten over de dinosaurussen, want ik heb een mooie film over dinosaurussen gezien. Ik zou veel liever die film van Rambo 9 gezien. Ja, Hier, de vrolijke dinosaurussen, hè, juffrouw. dinosaurussen, Luc. Ik ben terug, zeg. Ja, dan zet u daal. En waar gaat jij nu weer naartoe? Ja, wij gaan... Ik ook. Je Ja. weet niet of ik moet pissen. Ja, Ja, want ik moet ook Maar wel. vraag dat dan toch, alstublieft. Zullen wij nog eens gaan pissen? Ja, kom, ga. Zullen we misschien wat spelling doen? Hè? Misschien Ja, is spelling leuker om te doen. Ja, juffrouw. Ja. Spelling is een sociale constructie die onze innerlijke klanken onderdrukt. Dat is best mogelijk, Ria. Ja, dat is best mogelijk. Maar toch, waar blijven die jongens nu? Zullen wij... Waarom gooit jij die prop naar mij, Maries? Zo ontlaat ik mijn emotionele blokkades en kan ik al mijn gevoelens loslaten. Maar dat is heel goed, Maries. Zet u neer. Zet u neer. Maries, ontlaat uw gevoelens. Laat uw chakras vrij en open. Ik zal een tablet gaan halen. Ja, maar we hebben toch niks gedaan, hè, zeg? Maar nee, zeg. Kom, we gaan er wat chillen op de straat, zeg. Nog eens een keer. Hi-ho, hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer tot de